Dit is de Oranjewal in Dokkum en hier wennen Julius Geld van Aitsema. En ook hier begint het verhaal van Julius zijn eigen leven te krijgen. En om dat verhaal wat duidelijker te krijgen, haak je op met Meerte van het museum in Dokkum. Meerte, je wist vast meer hoe dat ene schilderij van Julius in het Stadhuis in Dokkum. Nou, ik weet er wel een beetje van. In 1697 liet Julius een schilderij maken waarbij hij zelf aan het hoofd van de tafel zat. Allemaal lekker eten om zich heen. En naast hem zat een belangrijke gast. Dat was de tsaar van Rusland, Peter de Grote. Dat is een heel groot schilderij in het stadhuis. Dat klinkt wel als een interessant gezelschap. Maar wat maakt het schilderij nou zo bijzonder dan? Nou, historisch gezien klopt het niet helemaal, want de tsaar was wel in de Republiek in dat jaar. Alleen was hij niet hier in Dokkum, hij was rond Amsterdam. Dus dat klopt niet helemaal. Maar wat ook niet klopt, is dat hij ook helemaal niet lijkt op de man die op het schilderij staat. Het is een soort van fake news. Ja, we moeten voorzichtig zijn met maken van historische claims. Het schilderij bestaat, het is 300 jaar oud en iedereen heeft het toen eigenlijk voor waarheid aangenomen. Het is dus eigenlijk een soort van mislukte Make Dokkum Great Again actie van Julius. Ja, en het muziektheaterstuk van de Zonnekoning van Dokkum die speelt ook heel erg met die grens tussen waarheid en beeldvorming. Geschiedenis met theatrale vrijheid. Dus dat kun je straks zien op het podium. Ja, en als je het schilderij wil zien, het hangt in het stadhuis. Bedankt Meerte, ik ben heel wat wiezer geworden. Ik zie ook gelijk terug naar het Stadhuis. Succes!